Dus ik vind het hartstikke koud. Vreselijk koud. Koud? Het is hartstikke koud buiten. Dus een uur in de sneeuw en de vrieskou, wat kan er misgaan? Ja, het is koud, maar... Het is wel koud, maar... Nu... Oh, het is hier echt ijskoud, het vriest. Hey, leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. En vandaag gaan we lekker met de deur in huis vallen. Want ik sta nu voor het grote bal. Nou, dat is een soort concertgebouw. Daar ga ik niet heen, maar wel naar dit gele gebeuren. Dat is ook een concertgebouw. Ik ga naar een concert van Willem Temptation. Dus dat is wel heel tof. Dat heb ik een tijdje geleden geboekt. Dus toen wist ik nog niet van de situatie of van hoe het allemaal zou gaan nu. Maar toch maar naar dat concert gaan, want ik ben er hartstikke fan van. En het is gewoon hartstikke... bijzonder dat ik daarbij kan zijn in Stockholm van de Nederlandse band, dus dat is gewoon heel erg leuk. Dus dat gaan we even doen en dan ga ik jullie natuurlijk bij hem meenemen. Nooit wat ik aan het doen ben. Het is dinsdag, dus ja, je kan het eigenlijk heel makkelijk raden. Boodschapjes. En er zijn er twee mensen aan het zoenen. Ja, het is ook wel een hele romantische plek natuurlijk, de supermarkt. Ja. Het is ook een hele goedkope date. Je hebt heel goedkoop eten natuurlijk, vergeleken met restaurantprijzen. Ja, ik kan me er wel in vinden. Ik snap het wel. Nou, ik ben nu op het station. Over enkele ogenblikken komen mijn ouders aan en Floris. Dus ik zat te wachten. Dat is wel weer een leuk momentje na twee maanden niet gezien te hebben. Er is best veel gebeurd in die twee maanden toch wel. Dus ja, we gaan het zien. Hallo. Hey, hallo. Nou, dat is lachen. Ben ik blij dat ik jou zie. Hallo. Ja, ik sta nog te filmen. Dag. Ja, dat is... Ja. Welkom. Ja, nou, jongen. Nou, lekker compact hotelletje wel. Een compact kamertje. Ik leg ook bed. De flink opstap naar het bed. Ga je naar buiten kijken? Ja, je kamer. Ja. Ja, dat is toch prima. Nou, pas net. Ja. Nou ja, het is exact hetzelfde, maar dan iets breder. Ja. Ja. Nou, en je kijkt naar heel spannend. Nou, zijn we weer. Dit is al voor de derde of vierde keer in de vlog. Maar nu toch weer even met ander licht. Nou, mooi hé. We zijn net klaar met eten en dat was lekker. Het was heerlijk. Nou mooi, we zijn weer bij de vertrouwde Vikingen restaurant. Ben ik al twee keer geweest, dus waarom ergens anders heen gaan als het goed is. Nou, nu gaan we naar huis. Ja, lekker naar bed. We zijn in het Openluchtmuseum alweer. Heb je in een van de vorige vlogs ook gezien. Dus ik vind het hartstikke koud. Echt, ik sterf hier van de kou. Lekker temperatuur. Ja, dat is al die verwende Nederlanders die dan 30 graden hebben gehad in de winter en ik zit hier al een paar weken te bevriezen. We'll be right back.
Nou, we zijn uit het museum intussen. En nu gaan we naar de kerk. Ja, naar de kathedraal zogenaamd van Stockholm. Je moet wat, hè. Nou, we zijn intussen in het restaurant en ja, het is aardappel, moet ik je voorstellen, met kip, dat is kip met patat en een pastaatje en een vega burgertje met nepkaas. Ja, nou, eet smakelijk. Goedemiddag, dokter ingenieur professor Pim Steenberg spreekt mee, waar kan ik u mee helpen? Ja, ik heb een nieuw pak, dus ik voel hem helemaal, hoor. Moet je kijken. Ja. Het is best wel een pakje wel, hè, ja. Nou, ik voel hem helemaal. Ik voel me helemaal, nu heb ik het gemaakt. Nu ben ik ready voor het bedrijfsleven. Nu kan ik er helemaal voor gaan. Goedemorgen, het is zaterdagochtend en het sneeuwt een beetje. Het is vreselijk koud. Waait, maar ja. We zijn hier weer. Helaas Gordon al op 5, 6, 7 vlogs gezien, maar zij er weer. Net even bij mij thuis geluncht en nu gaan we naar de eilanden toe. Dus ja, het is koud, het sneeuwt, het is nat, het vriest, het waait. Het is een heerlijke temperatuur om naar de eilanden te gaan met de boot. Ja, wat een drama. Hoge golven, windkracht 10, storm op zee, nergens is de zon te zien, storm op zee, maar... Nou, we zitten lekker binnen, thee, koffie, het is hartstikke koud buiten, dus dan valt me wel een beetje tegen dat je niet buiten gaan staan. Kan zo buiten gaan, hè? Ja. We worden straks een uur losgelaten op dat eiland, koud. Ja, we moeten een uur rondwalen op een eiland, wat een straf voor dat zeg. En dan maar hopen dat we weer op tijd terug zijn van de boot. Ja. Als we de boot missen, moeten we 3 uur wachten. Maar ja, hè. Wat is nou 3 uur in de sneeuw en de vrieskou? Wat kan er misgaan? Ja, wat kan er nou eenmaal misgaan? Van de dag, maar niet veel later wist ik toen ik donderwolken zag. Er is een grote storm op komst, dus kom uit je kajuit. Het worden harde tijden voor mijn schip, de scheve schuit. Hoge golven, windkracht 10, storm op zee. We zijn aangekomen op Grinda. Grinda, ik weet niet hoe je het uitspreekt, maar we zitten lekker aan. Let's go. Dit lukt je aan de aarde.
Dat zal wel leuk voor zijn. Hij doet het nog. We zijn aan het strand en het is koud, maar het is wel weer mooi, hè? Ja, mooi. Verlost, Steven stil is bang en loopt te gillen en wordt wild. Maar dat is geen probleem, want je hoort toch niks als hij gilt. Overboven windkracht 10, storm op zee, storm op zee. Nergens is de zon te zien, storm op zee, storm op zee. Maar voor ons is storm weer echt geen reden tot paniek. Want piraten worden van een storm op zee niet ziek. Hoge golven, windkracht 10, storm op zee, storm op zee. Nergens is de zon te zien, storm op zee, storm op zee. Maar voor ons is storm meer echt geen reden tot paniek. Want piraten worden van een storm. Goedemorgen, het is zondagochtend en wij gaan naar het paleis, het Drottningholm Palace. Dat hebben jullie ook al eerder gezien, maar niet met de familie erbij. Dus het zonnetje schijnt, lekker weer. Het is wel koud, maar minder koud dan gisteren, dus het is goed te doen. We zijn net op de koffie geweest bij de koning en koningin. En nu gaan we naar het Vasa Museum. Ben ik zelf ook nog niet geweest. Een heel oud schip. Die is opgegraven en hoe noem je dat? Getakeld uit het water. En die hebben ze nu in een museum gezet. En dat schijnt leuk te zijn. Dus, is gepakt en we gaan naar Nederland toe. Dus ik heb het klinkt een beetje stom, maar ik kijk er wel naar uit om eventjes in Nederland te zijn. Ik ben hier nu 2 maanden, iets langer, 2 maanden ben ik hier ongeveer precies. En het is toch wel even fijn om, denk ik, om er eventjes in Nederland te zijn. En het is daar ook iets warmer dan hier, want het is hier echt ijskoud, het vriest hier. Ik moet uitkijken, ik dacht hier niet zo meteen eventjes op mijn mel gaan liggen als ik nieuw pas, dus het is goed om eventjes naar mijn eigen land te gaan.